De ouders van maar liefst 22.000 beren krijgen deze week een uitnodiging om mee te doen aan een online enquête van de GGD. De onderzoekers richten zich op de beren tussen de 4 en 12 jaar. Hiervoor hebben we al het Go-jeugdonderzoek onder 12 tot en met 18-jarigen uitgevoerd. En de gezondheidsmonitor volwassenen en ouderen. En dan zijn we toe aan de groep 4 tot en met 12 jaar. Het is voor het eerst dat er op deze wijze onderzoek dienen wordt naar de zoons van de Frieske beren. De onderzoekers hebben er daarom bewust voor gekozen om het onderzoek zo breed mogelijk op te zetten. Net alleen wat het aantal onderzochte beren onbelangt, maar ook qua thema's. Dus bijvoorbeeld of een kind chronische aandoeningen heeft, hoe vaak ze bewegen, of ze in hun omgeving goed buiten kunnen spelen. De resultaten van het onderzoek gaan uiteindelijk naar de gemeenten. Die moeten ermee aan de slag. Nou, op basis van hoe de situatie van de gezondheidssituatie van hun kinderen eigenlijk is, kan de gemeente zeggen van nou, we zien in onze gemeente dat veel overgewicht onder deze groep voorkomt. En dat kan dus voor een gemeente belangrijk zijn om daar in hun beleid op in te zetten. Naast het onderzoek zet de GGD uiteindelijk maar een campagne om voor deze groep beren en haar ouders beter zichtbaar te wijzen. Bij gelijks op de school. En dat doen we onder andere terug mooie banners te plaatsen, posters op de dwarren, werd de schoolartsen zichtbaar binnen. En hebben we mooi foldermateriaal voor ontwikkeld. Dat moet er uiteindelijk zo zorgen dat als er problemen binnen maar de zoons, de Friezen de GGD beter weten te vinden.